Mooi fort. Maar ja. Ja, Henk de Haan, je bent nog aan het visje. Wil het wat beter? Ja, heel goed, maar alleen nog iets goed. Hou je lietse visjes. Ja, wat meesten die zeggen wel eens van, nou maar warm waar, dan wordt het net zo wat beter. Nou, het wordt 28 graden. Is dat dan een fabeltje? Of? Ja, dat is net als het ene keer wel door keer net. Dat is constant waar, dat is het beste. Constant waar. En ik zie je aan wel een aardige uitrusting bij je. Dat denk ik van, je doet dit net voor het eerst. Nee. Ik vis je vanaf mijn 4e jaar, zeg ik maar. Vis ik al en ik vis je wedstrijden. Alles nu en heel wedstrijden. Heb je misschien ook een tip voor mensen die zeggen van, nou ik wil wat een visje, maar ik vang nooit wat. Wat kan die beter doen? Ja, wat kan die beter doen? Ja, nou, het is moeilijk om te zeggen wat ze beter doen kunnen, maar het uitpeilen is al heel belangrijk. Op een goede diepte visje. Krijg je in de grond, krijg boven de grond. En ja, een beetje lokvoer uiteraard. En vrij in hengelspotzaken, die ken je een protadvies, ja. Of je bij een visker. Ze mij wel een bij jou een klapje voor het weer. Ja, daar ben ik een aanrie dat ik wat meer willen, ja, inderdaad. Daar ben ik een aanmeisje die het wil willen, ja. Ja, geen enkel probleem.